Ik ben Bert Habets, ik ben van Thunder Agency, dat ligt in Maastricht en wij doen programmeringen voor festivals en poppodia, waaronder de danceprogrammering in Poppodium Volt. Ik denk dat er momenteel heel veel talent in Limburg gewoon niet naar buiten komt. Zeker sinds corona, ze werken heel veel thuis en ze maken moeilijke connectie met elkaar. En wij krijgen vanuit het kantoor zo ontzettend veel mails met demo's en dergelijke waar we niet echt een plek voor hebben. En ik denk dat we dat als Limburgse talentontwikkelaars samen moeten gaan oppakken. Sturmouth is uit Roermond. Die draait, of maakt funky muziek, draait en speelt ook zelf. Ontzettend getalenteerde gast. Ik vind dat hij ook veel te weinig speelt. Dus bij deze programmeurs, als jullie dit zien, hem moet je boeken. In de Week van de Limburgse Popmuziek ook aandacht voor initiatieven die die Limburgse muziek zien uitlichten. Zoals de radioshow van Lucas Lejeune, die zelfs op de heetste dag van het jaar gewoon doorgaat. Ja goed, ik kan geen Limburgs, maar weer of geen weer, Lucas On Air zeg ik altijd. Ja, dus. Ja, gezellige drukte hier vandaag in de studio van Lucas On Air, de band Dwayne te gast. Ja, door de jaren heen hoorde ik wel vaker dat als ik radio maakte, dat er steeds meer Limburgse artiesten waren die graag een podium wilden voor hun band en voor hun muziek. En ja, ben ik dat eigenlijk toen ik toch al radio maakte bij andere zenders door de jaren heen dat steeds meer gaan doen. En op een gegeven moment gewoon het hele programma eraan opgehangen. Elke week zit er een andere band, artiest, singer, songwriter. Ik denk dat ik heel veel mensen in de studio hier heb ontvangen en heb leren kennen, maar ik heb er ook gewoon hele goede vrienden aan overgehouden. Dus ja, dat is het wel waard geweest. Ja. Nou, de eerste plaat dus van Dwayne staat erop en dan gaan we er zoveel mogelijk proberen te draaien deze uitzending. Niet alleen platen, maar ook musicvideo's, want dat is een specialiteit van de band Dwayne. Als ze heel wil ze zeggen dat ik een stukje ben. De straten van Marseille tot het centrum van Rummen. Isabella, Isabella, kreeg u neer op mijn kop. Ze stuurt wie een engel, maar de duivel zit verstopt. Er zijn echt heel veel bands, maar tegelijkertijd kennen die elkaar allemaal ook. Dus soms dan hoor ik hier van, oh ja, die ken ik ook. Of dan kijken ze naar de muur hier en dan zeggen ze, oh ja, die kennen we eigenlijk allemaal wel. Dus ja, het is een hele hechte club eigenlijk. En een gedroomde gast? Boah. Iedereen is welkom. Dus nee, ik vind Rolle Hess of André Rieu een beetje cliché. Dus, dat zijn wel de enigen die nog niet geweest zijn, zowat. En is het nog makkelijk om iedereen hierheen te krijgen? Ja, als het niet dit weer is, dan wel, ja.